Alright boys, welkom terug bij een nieuwe video over Forza Horizon 5. En vandaag heb ik voor jullie een nieuwe aflevering van Wheelspin beslist. En we gaan gelijk aan de slag. Dus we gaan naar de Wheelspin draaien en de auto die we krijgen, die gaan we vandaag gebruiken. En welke auto dat gaat zijn, dat hoop ik binnen 13 Wheelspins te zien. Zo niet, dan hebben we een probleem. Maar dat moet wel goed komen. En hier zitten een paar toffe gele prijsjes in. Eenmaal andermaal een broek. Ja, ik ga ervan uit dat we wel iets gaan krijgen. Hopelijk iets wat we nog niet eerder hebben gebruikt. Ik was wel heel erg overtuigend, maar ja, zo heel veel wheelspins hebben we natuurlijk niet. We hebben er al 3 geopend. Kijk, die super wheelspins zitten 3 prijzen in. 9 van 10 keer zit daar wel een auto tussen. En hier zit... Oh, heel veel geel. Oeh. Geel, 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 blauw. Ik heb bijna 50 mil. Misschien dat we 50 mil kunnen verdienen door alleen maar deze geldbedragen hier. Want we mogen geen auto's. Ik ben heel blij met 300k. Begrijp me niet verkeerd. Ik heb nog 17k nodig. En dan hebben we 50 mil. Mijn laatste gouden wheelspin. Volgens mij hebben we ook nog een paar wheelspins die we kunnen openen via die, die prijzenkast. We hebben nou gewoon... Lol. Ik zei het voor de grap. Van, ah, ik denk dat we 50 mil kunnen halen. We hebben letterlijk 50 mil. Oh, ik heb een wheelspin zitten bij mijn Car Mastery. Dan doen we die wel even. Een gewone. En die supertjes wil ik over het algemeen bewaren. Ik kan eigenlijk deze moeten doen. Geld. Maar ja, die supers wil ik bewaren voor wederom weer een keer een super wheelspin video. Oh, dude. Waar zijn de auto's? Er zit maar één ding op. We moeten aan de slag met de supertjes. Helaas. Stel je voor dat ik nou die auto krijg die ik al die tijd wil hebben. Dat zou wat zijn. Oh! Ferrari. De Lusso is dat volgens mij, right? De GTC 4L. En een 250k. Dat is niet verkeerd. Ik heb deze auto al, dus deze is zelfde. Maar we pakken dezelfde auto erbij. De Lusso. Wauw. Ik vind die achterlichten zo vet. Dat zie je bij heel veel van die Ferraris. Maar ik vind dat echt mooi. En weet je wat? We kunnen gelijk in naar binnen gaan. Hopelijk als we zo meteen klaar zijn met een beetje upgrade, dan is het licht. Want het wordt volgens mij langzaam maar zeker licht. En dan zien we wat we doen. We hebben wat arrow. En dat zijn dan die standaard, die standaard splitter en die afgrijzelijk spoiler. Nee. No. Dat gaan we niet doen. Perfected Purist. Level 900. En bijna 1000 pk. Hij kan sneller dan dit, of niet? Ja, 424. Ja, misschien hebben we dan wel gewoon die eerste pakken. Die is wat sneller dan die standaard is, maar scheelt niet bijzonder veel. Oké, al deze liveries zijn echt mokertjes saai. Dat geel kan op zich wel leuk zijn, geel en zwart. En rood en zwart is op zich ook wel nice. Laten we hiermee beginnen. En waarschijnlijk dat we straks nog wel een gele gaan doen. Ik denk dat deze auto in het geel heel nice kan zijn. Ja, dit is wel nice. Al ziet dat hier achter een beetje raarder uit. Ik heb dus geen idee of hij fijn rijdt. Hij is all-wheel drive standaard. Hij heeft nou dus een drift suspension en... Oh, we hebben nou onze wheelspin gekregen, lol. Drift suspension en sticky tires. Ik weet nog steeds niet wat ik moet denken van drift suspension, van racecars. Lijkt me een beetje raar. Maar ik zie het wel vaker in deze game voorbij komen. Hij rijdt wel behoorlijk door. Ik denk dat 380 ook meer dan genoeg is. Je gaat nooit sneller dan dat. Dus die 420 tune, we gaan die straks wel proberen, maar dat is nergens voor nodig. We hebben hier een drift zone. We hebben die drift suspension. Ik weet niet of dit gaat werken met die tires. We hebben meer dan genoeg power, dus in dat opzicht. Ja, dit is gewoon... Een slechte poging. Ah, pas op die boom, pas op die boom. Shush. Hij voelt veel te sticky. Dat is zo raar. Hij is super sticky. Terwijl ik tractie uit heb staan. Het ligt dus volledig aan die banden. Maar ik denk als je andere banden eronder gooit, dat je best wel goed mee kan driften. Zelfs all-wheel drive, want dat is natuurlijk ook nog. Hey, weet je wat we gaan doen? We gaan eens eventjes kijken of er iets leuks bij die festival playlist staat. En iets waar wij aan deel kunnen nemen. Ik zou willen zeggen dat er niks gaat zijn. Als ik kijk naar al deze afbeeldingen, geloof ik niet dat wij hier aan deel kunnen nemen.
Ik zou deze dingen kunnen proberen. Dit zijn van die Event Lab events. Al ziet dit er ook weer off-roady uit. I mean, mijn auto... Oh, dit is unlimited off-road. Never mind. Ik kan zeggen, mijn auto is all-wheel drive, dus misschien dat het werkt. Maar nee, we mogen niet deelnemen. Helaas. Super Saloons USA. Dit is allemaal Amerikaanse auto's. Dat is een beetje jammer. Het had een tijdje geleden dat ze allemaal nieuwe races geëerd. Waaronder bijvoorbeeld deze. Kunnen we daar wel even mee aan de slag gaan? Why not? We zijn in de buurt. Ik heb een tijdje geleden heb ik een paar van die races gedaan. Ik had een video opgenomen. Ik heb alleen die video verwijderd, want ik was er niet echt happy mee. Maar er zijn dus meerdere van die nieuwe events. Ik weet niet precies waar allemaal. Turn sharp left. Oh, kijk die smoke. Die smoke in deze game is wel nice. Vooral als je teruggaat naar Ryzen 4, dan merk je pas hoeveel meer rook er in deze game zit dan in die oudere. Ik hoop dat dat in GTA 6 ook al gaat zijn. Dat je veel meer tire smoke ziet en zo. Ik zou niet weten wat ik wil hebben qua physics. Of ik ze exact hetzelfde wil hebben als GTA 5. Want het gevaar wat je gaat krijgen als je dat gaat aanpassen... is dat al die custom races niet meer gaan werken. Kijk, als je GTA 6 te realistisch gaat maken... Dan zijn al die loopings en al die andere dingen... Dat zal waarschijnlijk gewoon allemaal niet meer echt gaan lukken. Dus daar moet je heel erg mee oppassen. Ja, we gaan aan de slag met de Marigold. Oké. Solo. En dit zal niet een hele lange race zijn. Nee, 6.4, dat is heel kort zelfs. Ik vraag me af hoe duur dit soort Ferraris zijn, IRL. Want ik denk als mensen echt voor een Ferrari gaan, dan gaan ze altijd een beetje voor die standaardmodellen. De 488, de 458, al dat soort dingen. Maar dit soort modellen is in mijn ogen veel meer classy. I like it. Waar ik niet van hou is die achterlijke spoiler op die Ferrari. En ook nog zo'n debiele livery erop. Like, what the hell are you doing? Het is trouwens ook behoorlijk glad hier met al die regen. Kijk hoeveel regen er op het wegdek ligt. En die is zo vet, hè. Die F12 achter mij. Wauw. Wauw, wauw, wauw. Ik zal een beetje door moeten rijden. Want deze race was super kort wat we hadden gezien. 6,5 kilometer. Dat is helemaal niks. Ze zijn allemaal zo snel, jongen. Wacht op mij. Ik zag de finish op de map. What the hell? We zitten pas op de helft, though, dus dat scheelt me. We zitten al op 80%. Dus kan ik hier alsjeblieft... Oh mijn god, dit is glad. Oké, 2, fine. Ik remde best vroeg volgens mij, maar ik gleed zo vet door. Ik gleed hier ook overal naar de weg af. En hier is de finish. Oké, derde plaats. Misschien als wij die laatste bocht beter deden. Dat ik nog twee had kunnen worden. Maar ik denk niet dat we eerst hadden kunnen finishen. We hebben verloren van een andere Ferrari. De Portofino. Volgens mij staat een cabrio. Daarbij kan je het dak open doen, right? Ik denk wel dat het zou helpen als wij die drift suspension eraf halen. Dat die misschien wat meer stiff is. Waardoor je beter die bochten door kan. Ik denk ook dat die banden die we hebben... Dat echt een probleem is in dat natte wegdek. Want het zijn sticky tires. Je hebt letterlijk gewoon geen profiel. Dus als het dan nat is, dan heb je nul grip. Kijk, als het droog is, heb je heel veel grip. Maar is het nat, ja dan... Ripperoni. Pepperoni. Stel je voor dat je in GTA 6 net zo kan driften als in deze game. Dude, dat zou zo fantastisch zijn. Dat is ook iets wat ik nog steeds zo jammer vind aan GTA 5. Dat ze toen die drifting update of iets hadden uitgebracht. In ieder geval... Het was geen drifting update, maar er zat drifting in. Ik weet niet meer hoe ze dat toen hadden gedaan, maar dat werkte echt voor geen meter. Dat had zoveel potentie als ze dat goed hadden gedaan. Maar helaas. Hey, wij gaan richting een huisje. En daar zit eentje recht voor mijn neus. Letterlijk recht voor mijn neus. Dit ziet er wel bruut uit, of niet? Dat geel en dan met die zwarte velgen en dan die windows. Wat ik trouwens zie is dat die spiegels geel zijn. Ik had die carbon fiber gedaan. Dat is een beetje raar dat dat ineens weg is. Maar ik vind het echt een vet bak. Oeh. Kijk dat interieur. Maar wacht. Holy, dit interieur is sick. Oké, nou dat we dat gehad hebben... kan ik heel even die tuning doen. Ik denk dat ik zelf misschien even een simpele tune doe. En dan dat we daar ook afsluiten met een gekke tune met 420 km per uur of zo. I don't know. Oh!
1340 pk. Had ik niet verwacht. Ik zei net nog dat ik een beetje tame wilde houden. Dat is niet gebleken. Break time complete. Ik weet niet wat die challenge is, maar... Oh, snap. Welke race gaan wij proberen? We kunnen deze doen. Die heb ik blijkbaar nog niet kunnen winnen. En... Oh, wacht. Deze race hebben we net gedaan. Die heb ik ook niet gewonnen. Maar we gaan daarheen. Dan kunnen we hier mooi een beetje door dat bos heen rijden. Turn around when it's safe to do so. Kijk, we kunnen ook gewoon zo rijden. Come on, dit is de eerste keer dat ik deze game speel. Kijk maar ook gewoon rondsliden, joh. Ik hoop wel dat het ook wat droger is bij die race. Want anders krijgen we daar hetzelfde probleem als wat we net hadden. Dat ik op zich prima kan rijden, maar ik moet... Oh, ik moet zo erg afremmen van die bochten. Ik kan die snelheid gewoon niet behouden. Anders glij ik gewoon van de baan af. Weet je wat we doen? Wow. Oké, ik glij veel verder dan ik dacht. Ah! Stop, rem pas op. Oef, dat schudde weinig. Oh, god damn it. Ik wil ook deze auto. Ding is zo nice. Ferrari, mocht je dit kijken, ik wil je ambassadeur worden, oké? Okay? Stuur mijn Ferrari op en dan komt het in orde. Dankjewel. Ik weet nou niet of ik deze race in mijn laatste video heb gedaan of niet. Want ik heb deze races al eens gedaan. Kan zijn dat dat dus die video was die ik heb verwijderd. Waarschijnlijk was het dat. Nee. Deze heb ik letterlijk gereden. Met die Hot Wheels auto. Of niet, het was geen Hot Wheels auto. Die, weet je ook alweer? Zinger. Met die auto. Yeah. Toen hebben we toen gewonnen hier? Ik kan me niet eens herinneren. Waarschijnlijk niet. Want, maar we hebben niet gewonnen. Want de race, anders stond er een vinkje bij. Hebben we hier nou een rechtstuk? Kunnen we kijken of we zo op snelheid voorbij kunnen komen? Dat antwoord is nee. Oh. Remmen, remmen, remmen. Oh boy. Mijn remmen vliegen nou ook in brand. Het is zo lastig om ergens in te halen. Ah, ik stuur. Mijn stuur werkt niet. Ik weet niet of jullie dat clipje kennen. Als een rallyrace waarbij iemand zijn stuur verliest tijdens de race. Zo voel ik me nou. Ik denk dat wij hier ook tweede gaan finishen. Ik geloof dat wij Tom nog wel voorbij gaan komen. We zitten pas op 60%. Bassi, waarschijnlijk ook nog wel. Maar Geert, auw. Geertje die er vooraan rijdt, dat gaat het niet meer worden, denk ik. Kan ik er voorbij komen? Hij is in de binnenbocht. Ja, dat is shit. Dat was een beetje jammer. Waarom ben ik hier nou ineens zo snel? Holy shit. Oh my god. Oh. Ik ben gewoon deze hele bocht aan het driften. Oh, ik had hem 100% in kunnen houden, die Bassie. Oh, misschien kan er nog... Nee, daar hou ik niet meer in. Het is weer een derde plaats. Als ik die bochten daar niet drifte, had ik hem ingehaald. Want ik liep zo hard in. Maar ik rende veel te laat voor één bocht. En toen zat ik gewoon in een drift. Ik denk, nou ja, dan drift ik gewoon die hele bocht. Maar we hebben letterlijk verloren van de GTC 4L. Van Geertje. Daar ben ik eigenlijk best wel geneigd. Oh, oh, oh. Oh, mijn god, de schulden zo weinig. Alles is maar geraakt. Ik heb wel letterlijk een kapotte koplamp. Maar misschien was dat al. Waarschijnlijk was dat al. Ik ben eigenlijk best wel geneigd om deze auto nou op te hogen. En gewoon een rallyrace te doen. Dus dat is wat we gaan doen. Alright boys, we zijn er helemaal klaar voor. Hier is mijn offroad auto. Maar wat we gaan doen is, we gaan dus hier die berg op. Daar zijn waarschijnlijk wel wat leuke offroad races om te doen. En dan zullen we zien of dat werkt. Nogmaals, dit is natuurlijk geen offroad auto. Maar hij is all-wheel drive, hij is opgehoogd en ik heb offroad banden. Dus dat is in principe alles wat we nodig hebben. Dus, welke race gaat het wezen? Er is letterlijk hier een nieuwe race? Nee. Ik kan die Titan doen. Er staat nieuw bij. Ik ga toch naar die Titan en misschien dat wij daar een andere variant van kunnen doen. Met onze eigen auto. Dat zal waarschijnlijk wel werken. Ga ik een vlotte keer omhoog rijden? Geen probleem. Ja, ik zei eerder dat ik de ambassadeur wilde worden van Ferrari. Ik weet niet of zij dit op prijs stellen. Geen idee. Maar dat wel goed ziet wat deze auto maar kan. Oh, de landing. Ah. Langzaam maar zeker komen we naar beneden. 26 per 7 kilometer. Jesus. Is er een kortere variant?
53. Dat is het tegenovergestelde van korter. Misschien dat het wel meevalt. We gaan het gewoon doen. Het zal wel. In onze Rari. Maakt hij eigenlijk nog muziek? Als iemand het weet, laat achter in de comments. I don't know. Maar ja, we gaan dus de Titan doen. En hopelijk dat het niet al te lang gaat duren. We hebben snelle auto's. Maar je kan nergens echt vol gas rijden, denk ik. Met zo'n ding. Ik hoop wel dat we gaan winnen, want... we hebben al twee races gefaald. Oh my god. Ah! Oké, okay, weet je wat? Ik zei net dat we niet vol bak konden rijden. Dat kunnen we wel. Want we gaan recht omlaag. We rijden al derde. Dat is letterlijk wat we net ook hebben gehad, maar dan na een hele race. Dus dit is op zich wel veelbelovend. Oh! Ik had andere banden moeten nemen. Dit is een cross-country event. En dan moet je geen rally tires, maar dan moet je off-road tires. Dus ik heb de verkeerde banden voor dit event. Dat realiseer ik me nu. Lekker laat. Ik ga gewoon niet zien wat dit voor auto's zijn. Oh, wat is dat? Dat was een McLaren. Lol, dat was letterlijk de GT. Oh boy, oh boy. Scherpe bocht. Pas niet op opletten. No! Oh my god, ik zit in de boom. God damn it. Dit, je zit continu weg te slippen. Je probeert te corrigeren, maar dat werkt gewoon niet. De lengte van deze race lijkt ook best prima te zijn. We zitten nu al op, bijna op een kwart. Oh, ik ga letterlijk in die fotomode. Actieshot. Zo spastisch ben ik met die controller om aan het gaan. Om mijn auto in bedwang te houden. Dat ik gewoon letterlijk van mijn stick afschiet. Ongelooflijk. Maar ja, dit ziet er allemaal wel weer wat beter uit. Beetje de beschaafde... Auw, beschaafde wereld. Jullie gaan omhoog. Had ik eigenlijk hoog moeten doen, maar hieronder ga je sowieso sneller. Hoppatee. Oh. Daar moet ik heen. Recht vooruit. We hebben de eerste plek bemachtigd. Het valt me echt op dat die McLaren nul problemen heeft met het offroaden. Ik moet hem echt een keer gaan proberen. Misschien is die auto er eens heen. Maar niemand gebruikt hem, dus niemand weet het. Oh, remmen, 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 remmen. Oh boy. Oppassen dat geen checkpoints mis. Mijn ultieme angst. Allee. We zitten nog niet eens op de helft van de baan. Wel bijna 40%. Oh, pas op voor schuurtjes. Schuurtjes en andere dingetjes. Schapen. Koeien. En zitten er koeien in deze game? Nee, hè? Het is echt nek aan nek met hem, jongen. Ik loop echt niks uit. If anything, loopt hij alleen maar in. En zullen zien dat hij daar ook mee heen springt. Verder. Oh, ik moet remmen, ik moet remmen, ik moet remmen, ik moet remmen. Ah, ik kan niet remmen in de lucht. Shit. Ik zit aan de hand. Dude. Ik kan me deze baan wel herinneren. Deze hebben we ooit eerder gedaan. Raar dat er nieuw bij stond. Misschien is dat voor... Oh boy. Voor dat... Oh no, oh no, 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 no. Oh mijn god, wat is dit? Auw. Oké, nou wordt er iedereen gehaald. Daar zitten zoveel stuiters in de baan. En mogen we weer een comeback gaan maken. Vanuit vijfde positie. Oké, we gaan in ieder geval even het asfalt op. Ik denk dat het op zich wel in ons voordeel is. Oh, we gaan er ook gelijk weer vanaf. Dus dat was van korte duur. Die checkpoint staat daar zo naar. What the hell? Ah! Was dat een hond? Er stak iets over. Een hyena. Ik vind het raar dat zij geen van alle checkpoints missen. Ik heb er zoveel moeite mee. Om die checkpoints... Oh, te pakken. Yes! Derde plaats. Kijk, nummer 1 rijden. Die rijdt in Narnia. Ik vraag me af of we enigszins inlopen. Op die persoon... Oh, mag ik doorrijden? Jesus Christ. Ik dacht dat ik de checkpoint miste. Maar ja, ik weet niet of we inlopen. In de crew kun je dat zien. Dan kun je zien wat die afstand is tussen jou en die persoon voor je. Maar kun je dat hier nergens zien staan? Nog 7%. We gaan helaas niet winnen. We hebben nou gewoon geen enkele win deze video. Twee keer een derde plaats en één keer een tweede. Trieste bedoeling. Hij is gefinished. Wauw. Wauw. Hij reed ver voor. Ik weet niet wat dat tijdverschil is. Dat gaan we zo meteen zien. Maar ik denk dat we wel er kunnen winnen. Als ik op die ene plek niet van eerste naar vijfde ging. Want als je in de buurt blijft, dan kan je hem een beetje blijven duwen. En je kent het wel.
Maar als je op een gegeven moment zo ver vooraan rijdt, gewoon 17 seconden voor. Holy. Ja, dat gingen we niet meer dichtrijden. Als het goed is, hadden we nog een wheelspin gekregen. Als daily bonus, there it is. Dus wat gaat dit zijn? Eenmaal andermaal. Er zit een gele prijs in. Die ik heel graag in ontvangst wil nemen. Dat is dan weer een beetje jammer. Ja, vond je het een leuke video? Drop een like, abonneer voor meer. Klik op de bel en hopelijk tot de volgende keer. Houdoe!